Hier kan het samen met de jongens. We zien Pieman op het moment van het nieuwe kwartet van de VV Gaanleiders 2023. Maar voor de panel weer kan beginnen, is eerst de jeugdraad die bekend gemaakt moet worden. Want zonder rood kan een prins niet. En door van de leefgangmakers en gangmakerinnetjes wil ik dit jaar aan u voorstellen de jeugdraad 2024 te beginnen met Dani. We blijven bij de M, Merle, Xavi, Mount, Mika, en gangmakerinnetjes, hier staan ze voor de jeugdraad 2024. Mogen
Wie zou ze willen, maar nog niet gans compleet. Want zoals een jeugdprins en een jeugdprinses betaalt, zit die op dit moment nog niet gans aangekleed. En daarvoor wil ik onze volgende volgen om het af te maken. Te beginnen met de prinselijke ketting. In het winterseizoen wat wij kregen in het kettingstiel heel erg mooi klinken. Maar het is een lief windje en daarvoor giet onze prins ook nog een mantel het niet koud geven. En zoals het hier ligt, heeft de prins druk zat, dus moeten niet bezig zijn met wie dat zijn horen zitten. En ook voor de herkenning in een voorzaal, zo wie van ons besteed. En natuurlijk willen we ook heel goed heen in de jeugdprins. En over het zien huishouden. En natuurlijk kent ook een jeugdprinses met zo'n schoenen ketting niet onder de komen. Die een prinses heugen ook steentjes, glimmende steentjes. Die pakket slaan. De jeugdprins heeft natuurlijk ook het middel om te spelen. Niet alleen de jeugdprins heeft het nodig om te spelen, maar ook de jeugdprinses. En om het geluk van de jeugdprinses niet te laten voorkomen, giet ze een bril. En dan is het hebben we natuurlijk hetgeen wordt de prins ook met gaat spelen. En zoals ik net al zei, de prinses is niet gereed zonder de scheiders, de glimmende scheiders. En daarvoor wil ik ook nu prins en prinses toebreken om de scepter en het kroontje te overhandigen. En gangrijkers, vullen wij weer gewoon een heel goed applaus voor Ben en Mila. Nog even voor het hoofd en de nieuwe jeugd nog meer voor de uitslag.
zien Pino zo niet, maar ook zien een kettingkleur, kleurherkenbaarheid. En natuurlijk voor alle tekeningen, cadeaus, maar ook homogenen hebben de adjudanten een tas. En ook de adjudanten hebben het gezald. Zie hoeven zich ook geen zin te maken over de morgen. Maar dat is ook voor en schoonmakers en gangmakers. Dat als ik de prins en prinses een beetje wil geven. Dit is precies hoe dat we de tekstjes afgeeft en daarvoor de steen.